Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Vanochtend in Outrabanda was er sprake van een vervelende situatie. Een groep mensen stond in de rij te wachten om zich te laten vaccineren. Het ging zowel om volwassenen als kinderen. Maar een groep demonstranten was het daar niet mee eens. Deze zogenaamde antivaxers scholden de mensen uit die zich wilden laten vaccineren. De situatie dreigde uit de hand te lopen en de politie moest uiteindelijk ingrijpen en haalde de demonstranten weg. De druk op het CMC neemt toe. Op dit moment liggen er 33 coronapatiënten in het ziekenhuis, waarvan 14 op de intensive care. Dat betekent volgens het CMC dat er nog maar plaats is voor 2 personen op de intensive care. Veel mensen begrijpen niet waarom het CEOS niet wordt ingericht als noodopvang. Dat gebeurde bijvoorbeeld in april van dit jaar. Maar volgens de Extra vandaag is geldgebrek een van de redenen daarvoor. De overheid heeft niet het geld om het CEOS in te richten als noodopvang voor het CMC. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na el momento que você comini abo. Er is een akkoord tussen Nederland en Curaçao, Aruba en Sint Maarten over het COHO, het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling. Dat maakte staatssecretaris van Koninkrijksrelaties Raymond Knops gisteren in Nederland bekend. Volgens de Curaçaose minister-president Kilmar Pik-Pisas is zijn partij niet voor het COHO en waren ze ook met die belofte de verkiezingen ingegaan. Maar nu zit de partij in de regering, zijn er afspraken gemaakt met Nederland en houdt Pisas zich aan de afspraken met Nederland. Toch heeft hij nog wel enige opmerkingen over de COHO. Niettemin, Pisas erkende gisteren ook tijdens de persconferentie dat Curaçao samen met de andere landen een nieuw orgaan gaat vormen. Er gaan maatregelen komen, maatregelen om de verdere besmetting van corona op Curaçao te voorkomen. Wat die maatregelen precies zullen zijn, wordt morgen bekend. Dat werd gisteren aangegeven tijdens de persconferentie van minister-president Pik-Pisas. Volgens hem is het nodig dat er meer gedaan wordt om te zorgen dat het aantal besmettingen op Curaçao afneemt. De meeste scholen gaan morgen weer beginnen op Curaçao en dat betekent vooral in het voortgezet onderwijs, sociale afstand en coronamaatregelen. Maar volgens minister van Onderwijs Sitré van Heijdorn is het ook van belang dat er meer kinderen in de leeftijd tussen de 12 en de 17 zullen worden gevaccineerd. Een van de plannen van de overheid is om te zorgen dat de kinderen op school zelf kunnen worden gevaccineerd. Daar wordt binnenkort meer over bekendgemaakt, zei Van Heijdorn. Maar het is wat hem betreft een goede oplossing om te zorgen dat de vaccinatiegraad op Curaçao stijgt.
De eigenaren van Limestone Holiday Resort hebben 2 maanden de tijd om de appartementen op Rakaputta Riba af te breken. Dat is de uitkomst van een lange juridische strijd tussen het resort en de eigenaar van de grond, Stichting Johannes Bosco. De 2 partijen konden niet tot overeenstemming komen en daarom moeten de 12 appartementen worden afgebroken. Dat meldt de Extra vandaag. Kleine foutjes kunnen grote gevolgen hebben. Een nog onbekende persoon gooide gisteren een brandende sigaret in de Mondi bij Heintje Kool. En dat leidde tot een enorme brand. Brandweereenheden van Rio Canario en Mundo Novo moesten ter plaatse komen om de brand te blussen. Er waren geen slachtoffers, maar wel veel materiële schade. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.